Op 15 maart zijn de Provinciale Statenverkiezingen. En op diezelfde dag kun je stemmen voor iemand voor het algemeen bestuur van het waterschap Zuiderzeeland. Ja, maar wat doet een waterschap nou precies? Nou, dat leggen wij de komende week uit. En vandaag gaat verslaggever Reo van der Weijden op pad met oppervlaktewatercontroleur Kim Wallis. Ik ga vandaag watermonsters nemen van de waterkwaliteit hier. En waarom doet het waterschap dat? Het waterschap doet dit om de waterkwaliteit te kunnen bepalen. En sommige stoffen zie je niet en zijn wel meetbaar op het lab. Het ziet er wel schoon uit. Ja, het ziet er schoon uit. Maar er kunnen ook bijvoorbeeld microplastics in het water zitten. Die zijn niet zichtbaar. Medicijnresten, dat is ook een mogelijkheid wat er eventueel in zou kunnen zitten. En dat zijn allemaal niet zichtbare stoffen. Die in het water zitten, wat wel kan verzorgen dat de dieren en de planten er niet kunnen leven. Ook bij calamiteiten zijn wij het eerste aanspreekpunt voor waterkwaliteit. Dus we worden gebeld door de meldkamers voor zowel brandweer, politie. Maar we kunnen ook gewoon door onze eigen inwoners gebeld worden als er iets aan de hand is. En ja, we komen dus ook te plaatsen bij grote branden, auto's te water. Waarom is het nou belangrijk dat dit water relatief schoon is? Want dit is niet... Het is geen drinkwater of zo, toch? Nee, klopt. Maar dit is wel ons leefgebied waar wij zelf ook leven, recreëren. Naast dat hebben we ook de dieren die hierin leven, de planten die ook gewoon van groot belang zijn voor de waterkwaliteit. Die hier ook gewoon in groeien, in leven. Dus ja, het is gewoon heel belangrijk dat dit gewoon goed is en dat het niet vervuild wordt. Dus wat je er zelf niet ingooit, hoef je er ook niet uit te halen. We kunnen stemmen. Waarom zou ik dan gaan stemmen? Nou, sowieso... En iedere inwoner betaalt ook waterschapsbelasting. Dus eigenlijk als je bepaalt, bepaal je ook. En door middel van je stem kan je dus ook de accent leggen op van... Goh, ik vind het belangrijk dat er misschien iets meer met het klimaat wordt gedaan. Misschien meer met biodiversiteit. En door middel van jouw stem kan je dus wel bepalen van naast onze eigen kaderrichtlijn water... waar we aan moeten voldoen. Waar we dus nog meer extra aandacht aan gaan geven. Waar het geld ook naartoe gaat. Bijvoorbeeld dijkversterking, als je dat nog belangrijker vindt met biodiversiteit erop. Nou ja, dan kan je een partij kiezen die daarvoor staat. Het was Kim Wallis van het Waterschap Zuiderzeeland. En heb je nou geen idee op wie je bij het waterschap moet stemmen... dan kun je op de site van Waterschap Zuiderzeeland een stemwijzer invullen.